Riley, welkom in Amsterdam. En opluchting dat het allemaal achter de rug is. Ja, ik moet zeggen dat het waren een aantal weken van onduidelijkheid. En ik ben blij dat het achter de rug is. Ja, want het zat er wel een tijd voor jou ook al aan te komen dat je Koos Akkerboys in de winterstop zou verlaten. Of is het echt iets van de laatste paar weken pas? Nee, het eigenlijk, hoe zou ik het zeggen, ja, het is denk ik 3 weken geleden of zo, toen zijn we eruit gekomen, zeg maar, toen kwamen we er eigenlijk, hebben we toen besproken dat het, zeg maar, dat het beter zou zijn als ik, zeg maar, elders, lekker pik. Ah, je wordt wel goed welkom gegeten hier. Nee, zeker man. Nee, toen hadden we eigenlijk besproken dat ik, zeg maar, dat het misschien verstandig zou zijn dat ik ergens anders zou gaan voetballen, ja, uiteindelijk. Dus ja, volgens mij 2 weken of zo. Toen natuurlijk een goed gesprek had met AFC. En toen, ja, toen een beetje in afwachting van hoe het geregeld zou worden. Verhuurd worden of mijn contract zou ontbonden worden. Dus uiteindelijk ben ik blij dat het achter de rug is. Ja. Je contract is uiteindelijk ontbonden. Wil je iets kwijt over waarom je daar weg bent bij Koos Akkerboys? Want tussen jou en trainer Danny Buijs klikte het niet echt meer. Wat ik eigenlijk over kwijt wil is dat er, hoe zou ik het zeggen... Ja, wat een meningsverschil. En verder is er niks gebeurd. Zo is geen ruzie geweest. Of we hebben nu met elkaar gevochten. Of, het is gewoon, het was uiteindelijk het beste om uit elkaar te gaan. En, dus, en eigenlijk wil ik dit ook eigenlijk achter me laten. Want ik heb super veel zin om bij AFC te gaan voetballen. En dat is eigenlijk het enige waar ik me eigenlijk op wil focussen. En Koos Akkerboys was een leuk 1,5 jaar. En, maar ja. Is achter de rug en nu gaan we kijken naar de toekomst, man. Maar AFC wordt wel veel van je verwacht, want je weet, ja, AFC heeft 1 groot probleem dit seizoen. En dat is scoren en dat moet jij dan gaan doen. Dus die druk is wel gelijk hoog. Weet je, ik heb wedstrijden van AFC gezien. We hebben zelf tegen AFC gevoetbald. AFC, misschien mag ik nu zelfs wij zeggen. Dat mag je, alhoewel, officieel mag je pas 1 januari over. Ja, maar in ieder geval, kijk, is de voetbal heel leuk. Alleen ja, uiteindelijk wat jij zegt, ja, uiteindelijk het laatste zetje gaat steeds niet. Ik hoop dat ik daar een steentje bij kan dragen. En ja, maar sowieso waar ik heb gespeeld, hebben ze altijd goals gevraagd eigenlijk. En hebben ze bij Koos Akkerboys gedaan. Volgens mij heb ik daar in mijn tijd 22 goals gemaakt. En ik heb lang niet alles gespeeld, omdat ik af en toe blessure of een schorsing en af en toe wat rust. Dus ja, ik, in ieder geval, naar mijn gevoel heb ik het daar ook gewoon redelijk goed gedaan. Bij Rijnsburg heb ik goals gemaakt, dus ja, druk. Het is misschien, ik voetbal liever met druk dan geen druk. Ja. En ze kunnen ze goed gebruiken, want in jouw ogen, je kan het allemaal baseren op 1 wedstrijd dat je tegen hun speelde. Oren zijn niet op de laatste plaats te staan. Nee, dat zeker niet. En dat hoor ik van meerdere mensen. Het is niet alleen dat ik het vind, maar meerdere mensen vinden dat ook. En, ze voetballen heel leuk, en alleen tot de 16e, dan gebeurt er iets. Gaat het nu wel de goede kant op vallen. En het is niet alleen dat ik belangrijk wil zijn met goals. Ik wil ook belangrijk zijn voor de ploeg. Mijn balvastigheid en misschien wat gochem op die jongens brengen. Gewoon dat het, ik ben toch wel 30 jaar, dus ik heb het al een en ander meegemaakt. Dus. Nou is 13 januari Excelsior Maassluis thuis. Dat zal je eerste wedstrijd dan moeten worden. Tot die tijd alleen maar trainen. Ja, oké, je hebt natuurlijk ook de mooie dagen komen eraan van het jaar natuurlijk. Ik denk dat ze nog, volgens mij zijn er nog maar 2 wedstrijden, toch? En dan ga je daarna op trainingskamp. Dus gewoon trainen en afwachten op die 13 januari. Ja. Vorig jaar ging Powell weg bij jullie naar IJsselmeervogels. Die scoorden heel veel gelijk. Wat voor aantal kunnen we jou inschatten in het tweede seizoen zelf? Powell ging een divisie lager, hè? Dat is waar. En... alleen, ik hou nooit zo van aantallen te zeggen, want ik heb het gevoel dat daar dan de Migos op komt. Dus ik probeer gewoon elke kans die ik krijg probeer ik te scoren en elke kans die ik mis is 1 te veel gemist. Dus zo zit ik erin en dan gaan we even kijken waar... Ik hoop dat we de wedstrijden gaan winnen en dat we zo snel mogelijk van die laatste plaats af kunnen gaan. En dan hebben we misschien nog, kunnen we nog heel belangrijk zijn voor AFC. Ja, je krijgt in ieder geval een trainer. Die altijd het vertrouwen in gehad heeft, want die heeft je zelfs toen naar betaalde voetbal gehaald. Het is ook weer leuk om met hem te werken, met André Wetzel. Ja, zeker. Ik had, gisteren toevallig had ik even met hem gepraat. Waren we even bij elkaar gekomen en ja, het is leuk. Ja, hij was zeg maar degene die me naar het betaald voetbal heeft gehaald, dus ja, dat vergeet je nooit eigenlijk. Dus ik kijk er echt naar uit, ja. Je kan het terugbetalen nu. Ja, ik ga mijn best doen.